Er zit veel kalk in ons Brussels leidingwater. Dit water bevat bijvoorbeeld 23 Franse graden aan kalk. Dat is hoog, maar in vele Brusselse gemeentes is dat zelfs nog hoger. Die Franse graden geven aan hoeveel kalk en magnesium er in het water zit. Water vanaf 25 graden is erg hard. En in Brussel schommelen de meeste gemeenten rond die 25 graden. Maar waarom is ons Brussels water zo kalkerig? Daarvoor moeten we naar de plek waar ons water vandaan komt. En we hadden naar de Maas kunnen rijden, want een deel van ons Brussels leidingwater is gefilterd Maaswater. Maar daar zit eigenlijk niet zoveel kalk in. Want het water dat het meeste kalk bevat en eigenlijk een groot deel van ons leidingwater is, komt van hier. Een van de grootste winningen van ons land ligt op de Sitte van Moldave. Het water dat ze hier recupereren is grondwater. Wanneer het regent, stroomt het door de stenen rotsen naar de vallei. En die stenen rotsen die zijn van kalksteen, wat veel mineralen geeft aan het water, maar dus ook veel kalk. Daarna laten ze het water naar Brussel stromen en komt het in reservoirs terecht waar het water van verschillende winningen samenkomt. Reservoirs met veel oppervlaktewater, bijvoorbeeld van de Maas, bevatten minder kalk. Reservoirs met enkel grondwater dan weer meer. En zo verschilt de hardheid in de verschillende gemeenten. Wat Vivacqua zou kunnen doen, is een centrale ontharder plaatsen om zoveel mogelijk kalk uit het water te halen. Maar daarvoor zijn voor- en tegenargumenten. Zacht water is beter voor je huishoudtoestellen, maar het zou ook de metalen waterleidingen sneller kunnen aantasten. Door hard water slijten je toestellen dan weer sneller, maar het is wel goed voor je gezondheid. Ons leidingwater in Brussel is dus heel kalkerig, omdat het voor een groot deel grondwater is dat afkomstig is van Wallonië. En daar zit veel kalk in. En heb jij nog een vraag over Brussel? Stel ze dan op brussel.be en dan ga ik misschien voor jou op zoek naar het antwoord.